vaak ga je hem te fietsen? Per dag denk ik wel 1 keer. Tenzij het heel slecht waar is. En hoe bist op het idee gekomen om op een fiets mee te nemen? Dat komt door een papegaaienboekje. Want wat staat er dan in het boekje? Dat hij het superleuk zou vinden om met hem te fietsen. Nou, dit is Elmo en het is een papegaai. Wat voor papegaai is het? Een grijze ritstut. En hoe komt het om een papegaai? Op mijn veertje. En waarom woest je een papegaai hebben die jeetje? Omdat ze kunnen praten. En satan binnen. En volgens mij ben je hem ook al een beetje een bekend duo. Ja hoor. Want ik heb een YouTube kanaal. En hij jet Elmo en Floris. Hallo, leuk dat jullie kijken naar een nieuwe Elmo vlog. Vandaag is het een bijzondere vlog, want hier zit Omroep Friesland. En hoe is het om jullie werk te doen? En bloot net zien zitten. Ja. Ben je net benauwd dat het er van trok wordt? Nee, en als hij eruit springt, spring ik er ook. En was nou letterlijk wat dwam op beesten voor die werk? Ja, ik denk dat als ik burgemeester word, dat ik dan, denk ik, een heel groot papegaaienpark in mij zie. Burgemeester? Ja, Dat was burgemeester worden. ja. Hoe ben je zo opgekomen? Nou, het lijkt me gewoon leuk. Als er een beetje een stad in bezit. En ja, het lijkt me gewoon mooi. En dan burgemeester van Oerterp, wat is de bedoeling? Nou, eerst van Oerterp, dan van Drachten en dan van Amsterdam. Dat is een grote plan. Ja. En hoeveel video's hast je nou al maken? 2, maar ik denk dat Jon nog de thread al online komt. Het was echt super leuk, daarom bedankt mannen van hier. Als ik een hele video in het Fries moet doen, laat het weten in de comments. Jullie hebben niet veel meegekregen van deze dag, maar het was echt super leuk. Dus nogmaals bedankt heer. Ik heb hier daarom nog een paar foto's van over de hele dag.